Dat is een moeder die een kind verwachtte, is overleden tijdens de Spaanse griep in 1918. Er zijn vele miljoenen in heel Europa zijn overleden. En ze heeft dat kind dus niet meer ter wereld kunnen brengen. Maar op het grafmonument is ze wel vereerd met het kind samen. Dit is een van de duizenden verhalen die achter de grafstenen verscholen gaat. Xavier Minnes en Jim Evelijn zijn in die verhalen gedoken. Al 25 jaar doen ze onderzoek naar bijzondere graven en overledenen. Ja, Maastricht is toch een stad van kunstenaars. En bovendien zit je vlakbij de Ardennen, waar je veel hardsteen hebt. Dus je hebt hier veel meer bijzondere graven als vaak op andere begraafplaatsen. In 1812 werd de begraafplaats opgericht. Eerst werden de arme mensen in een ander deel van de stad begraven, maar dat liep vaak onder water, waardoor ziektes zich verspreidden. Algemene begraafplaatsen zijn in het leven geroepen door Napoleon. En die zei van nou, die begraafplaats bij de kerken, dat wil ik niet. Moet buiten de kerkmuren moet men gaan begraven. En toen is als een van de eerste in Nederland hier deze begraafplaats gekomen. Op de begraafplaats aan de Tongerseweg liggen onder andere oorlogsslachtoffers, kunstenaars, burgemeesters en gouverneurs. Een verzameling van bijzondere verhalen die een historisch beeld schetsen. Je leert je eigen stad beter kennen, want de begraafplaats is eigenlijk een heel groot familiealbum. Hè? Een album dat groeit met de jaren met bijzondere gebeurtenissen. Zo groeit ook de begraafplaats met bijzondere personen. Het boek Als de stemmen zwijgen, spreken de stenen ligt vanaf 8 september in de winkels. Het kan worden gebruikt als een gids om langs alle graven en monumenten te lopen.